En ook later is, is Buggenum van belang geweest bij de ontwikkeling van de Nieuwe Limburg. En we nemen het nemerschoorlijk dat de kinderen in vrije tijdskleden het bordje dragen van Sint-Geteren, Sint-Jozef. Ook de petjes vinden we niet erg. Overigens, eigenlijk is dat traditioneel. Hè. Vroeger worden geen bielementjes of bordjes dragen. Toen wordt gewoon eenmaals gekozen. En dat kreeg Noorderhand ook door de shutters betaald. Dus die hij de volgende dag boekpien, want van al dat geld hebben ze zich sloeken gekocht. Dus kijk, dit is het keizerspaar. Anita Hekkers en Han Hekkers. En Dave Ladinois heeft zich voor de tweede keer koning geschoten. En dat met Melissa, zijn vriendin, hier in de optocht. Sint-Geertruid, sorry. Overigens wordt dat ook nog wel interessant, want er leeft een luitenant-admiraal. Dus geen generaal, maar een admiraal. En dat zie je in marineuniform dragen. Dat is heel consequent. Maar ik heb nog nooit een shutterie metgemaakt die het op zee heeft moeten volgen.